Just for fun, nog een konijntje erbij. Ik verkies vandaag om een roze konijntje te maken. En we gaan het konijn of de ballon oppompen met 7 puffs. En een knopje maken natuurlijk. Oei, deze ballon. Het is al precies een oude ballon. Die is hier veel dikker dan daar. Maar we gaan eens kijken of het lukt. Hè. We beginnen met het konijnenkopje zoals we geleerd hebben in de eerste lessen van de basiscursus. We maken een snuitje van 2,5 vinger, een oor van 5 vingers en nog een oor van 5 vingers. En die gaan we dan locktesten. Dan hebben we dit. Dan gaan we achter de oortjes een pinch twist maken, want ik wil straks dat de oortjes mooi rechtop staan. Zo, dan krijg je zo een kopje waarbij de oortjes echt heel mooi recht staan. We maken een nekje van 1,5 vinger dubbel en 2 kleine loepjes. 3 vingers. Kijk, dat lijkt al een beetje op een konijntje, hè? We grijpen de lucht allemaal naar de staart. Hier maken we een klein bolletje. En we maken van de rest van de ballon, we zorgen dat hij een lijfje heeft van ongeveer 3 vingers. Dan maken we een loesje. Staartje door de loop. En dan gaan we die loop ook nog eens in 2 verdelen. Zo. Afwerken met de Sharpie. Eigenlijk is dit een beetje een berenlijfje ook. Hè? Een berenlijfje met een konijnenkop erop. Ik geef hem mooie grote tandjes. En kijk. Een nieuw konijntje. Ik vind dit ook wel leuk. Ik kan niet kiezen tussen het eerste konijn dat we geleerd hebben en dit konijn dat we nu gemaakt hebben. Ik vind ze alle twee even leuk en alle twee zeker even schattig. Dus kies maar wat je het leukste vindt.